Nou erg om aangebrand voedsel te eten. Het heeft allemaal te maken met één stof, acrylamide. En misschien heb je er ook wel eens van gehoord, want het zit namelijk in ontzettend veel producten. Het zit in chips, koffie, geroosterd brood. Dus iedereen krijgt het ook bijna dagelijks binnen. En dat is van zich helemaal niet erg. Acrylamide ontstaat op het moment dat je zetmeelrijke producten verhit boven de 120 graden. Denk bijvoorbeeld aan je frietjes, die worden dan lekker bruin en knapperig. Maar wat er op molecuulniveau gebeurt, is dat de suikers uit het zetmeelrijke product reageren met asparaginezuur tot acrylamide. Dat goudbruine laagje, dat kunnen we niet echt ontwijken. En daarmee ook dus de acrylamide niet. Als je kijkt naar aangebrand eten, dan is de hoeveelheid acrylamide vele malen hoger. Uit verschillende dierstudies is gebleken dat grotere hoeveelheden acrylamide bepaalde processen in het lichaam kan verstoren. Het kan zelfs leiden tot orgaanschade. Maar ook bij mensen lijkt acrylamide het risico op bepaalde vormen van kanker te verhogen. Helaas weten we niet hoeveel acrylamide schadelijk is voor het menselijk lichaam. Maar voorkomen is altijd beter dan genezen. Zoals je weet, vermijden is bijna onmogelijk. Maar het is daarom wel goed om op te letten op je